Dekyu krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Altijd dichtbij, je sap vato, in me ati, srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about Suriname, yeah, yeah. Blijf Suriname, misa fetigi mama strana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Yes. Goedemorgen, goedemiddag. Ja, we begrijpen dat de minister van Binnenlandse Zaken de oorlog aan jullie verklaart. Hoe kijkt u hiernaar, president? Ja, dat is ook de straf is ook gehoord, maar in ieder geval, ik denk dat hij heel emotioneel was. Dus zelf was aan het pas emotioneel, dan zeg je dingen, soms zeg je een paar dingen die je niet vies door hebt. Dus dat alleen kan ik zeggen, dat denk ik. Ja, maar hij heeft ook in het parlement gezegd dat hij nog steeds de minister is van Binnenlandse Zaken. Dat blijkt wel zo de komende periode, de komende 8 maanden. Ja, hij is nog steeds de minister. Dat is zo. Ja. Als er een verandering komt, dan ga je dat Nee, horen. er gingen stemmen op dat hij geschoffeld gaat worden of zou worden. Nee, in ieder geval wat betreft die aantekeningen en al die dingen, wat gezegd is, dat iemand van de bond stukken heeft gebracht naar de president en een brief heeft gestuurd naar de president. Daarvoor gaat de president straks een bericht over maken. Maar zit er nog in de pijplijn, zit er nog een shuffling van andere ministers? Nou, in ieder geval, de president komt vandaag met een verklaring en dan ga je dat horen. Goed, andere vragen niet? Zijn er nog andere vragen? Dankjewel, Astrid. Oké, dan. Heeft u nog, ja, morgen is het 10 oktober, Maronda.
Ja, hoe kijkt u als tweede man van het land, vicepresident, naar de rol en de positie van de Maron in de hedendaagse Surinaamse samenleving? Dus in ieder geval wil ik van hieruit alvast Suriname feliciteren met de dag van morgen, Marondag. Ik dacht dat die dag een heel belangrijke dag is. Maar in ieder geval, de Maron, ik ben ook een Maron. Ik denk dat we trots mogen zijn op onszelf en dat Suriname, de geschiedenis ligt daar, dat elke keer wanneer Suriname in problemen is, het mag zijn tijdens de slavernij, dat de Maron een belangrijke rol heeft gespeeld om ervoor zorg te dragen dat alles maar vrij in Akondre is. Ja, de Maron heeft een geweldige bijdrage geleverd aan mensen zoals Makaners, Okaners, Mapuariërs. Die hebben allemaal gestreden voor hun vrijheid. En dat we vandaag hier staan, slavernij naar Demoro enzovoort, hebben onze voorouders heel hard gevochten om dit te bereiken. En is de eenheid onder de Maron? Nou natuurlijk, vanaf dag 1, toen onze voorouders naar hier zijn gebracht, was al die verdeel en heers. Verdeel en heers in die zin dat de slavenmeester weet dat wanneer er eenheid is, dat er verzet zou kunnen komen. Vandaar dat die verdeeld en heerspolitiek wordt toegepast. Dat die Aukaners mogen niet praten met die groep en die mogen niet praten met die groep. En dat was aardig gelukt. We zijn nog steeds bezig om een vuist te maken, een echte eenheid onder de Maron-gemeenschap, maar niet alleen de Maron-gemeenschap. Die mensen die ze uit Afrika hebben gebracht en tot slaaf hebben gemaakt. We zijn nu bezig om toch nog die eenheid te maken. We zijn daarmee bezig en zeer binnenkort gaan we weer naar Mampane om weer een poging te maken om die eenheid te kunnen brengen onder deze gemeenschap. Maar u als tweede man van het land, is het u gelukt om toch te werken richting die eenheid? Ja. Het is niet 100% gelukt, maar we zijn op de goede weg. En heel binnenkort komen we weer met een verklaring en ook een grote activiteit. Maar even. Jullie hadden, omdat u die richting opging, jullie waren ook naar het binnenland gegaan met de NBS toen en er was ook toen iets ceremonieels daar gedaan. Ja, hoe zit het nu daarmee richting de verkiezingen met u en de NBS? Ja, we krijgen we zoeken. Dat gaat niet zeer meer. Kijk, misschien wordt het verkeerd aangepakt dat we in de politieke lijn hebben gezocht. Maar nu zijn we bezig met de culturele groepen om ook in die richting te zoeken. Niet dat wanneer iets politiek gestuurd wordt en dat ik niet eens de leiding daarover te hebben, maar dat ook een commissie gaat hebben die het hele project gaat begeleiden. Waardoor we dit allemaal uit de politieke sfeer halen. Het was NPS en ABOP eigenlijk. Dus zo zou je dat moeten zien, maar dat is verkeerd aangepakt en nu gaan we het pakken. Eigenlijk wordt het dan van ons idee dat dit heeft niks te maken met politiek, maar dat jij de nazaten van Afrika die naar Kondre dat wij de tijd is dat wij nu moeten gaan bundelen. En dat vanaf de politiek of hoe je het wil noemen. En daarom hoef geen politieke leider de voortouw te nemen. Want de vorige week hadden jullie een vraag gesteld over de samenwerking tussen de ABO en de BER. En toen had u gezegd, VP, dat jullie praten, maar het kwam nooit tot een samenwerking. En nu heb ik meneer Asabina gevraagd en meneer Asabina zegt daarmee, er zijn diepe wonden tussen de ABO en de BER. Ja? Die kunnen verliezen worden. Die kunnen verliezen worden. Dus in ieder geval tot de laatste dag voor de verkiezingen kunnen we nog praten over samenwerking. Dus niet uitgesloten dat we elkaar kunnen vinden en dan gaan we samenwerken. Zodra twee partijen praten, op het moment dat we elkaar vinden, gaan we samenwerken. Maar we zijn nog bezig daarmee. En dat van ex-minister LVV, minister Sules Albu,
is hij daadwerkelijk naar de ABO, naar de groep Joyo en dus... Dat weet ik niet, ik heb hem niet. Ik heb hem, Want hij zegt hij is nog steeds NIP. Nee, maar dat weet ik niet. Ik heb hem niet gesproken. Hij heeft me niet gezegd dat hij naar de ABO komt. Het enigste contact dat ik met hem heb, is dat hij een programma voor me zou schrijven over hoe je op grote schalen kokos moet kunnen planten. Ja, ik zoek geen ruzie. Nee, maar bij mij gaat het om. Ik wil niemand in probleem zetten. Als meneer Algo naar ABO gaat komen, gaat hij duidelijk komen toch? En ik heb hem nooit daarover gesproken. Hij is wel gezegd dat hij in de groep van Joe, maar dat heb ik niet gezegd. Ja? En meneer Algo, ik heb wel over politie met hem gesproken, maar hij heeft me nooit gezegd dat hij naar de ABO komt. Als dat nog gaat gebeuren, dan gaat het gebeuren. Maar in ieder geval, het gaat over een project die hij me helpt schrijven. En is het gedaan met Kees Pokkie, nadat hij had ingebeld in een programma en u zegt je hebt gedaan? Ik breng me weer een Nee, ik heb gewoon een zakje gedaan en de instantie die zij heeft genoemd, ik ben al klaar, ik heb een zakje gedaan. Goed? En zodat de VP een boodschap in verband met Maranda morgen. Dankjewel.